Ja, eigenlijk op deze plekken waren 8 blazers. En was ook bijzonder ook, er was een drummer bij. Alleen de drummer van hun had op die dag, de dag ervoor, een hersenschudding gekregen. Dus ze hebben ontzettend zitten repeteren dat er een andere drummer was. Ging geweldig echt. Echt, we waren helemaal vol. We hadden 50 mensen die kwamen eten. En daarnaast kwamen er nog dik 30 mensen die niet kwamen eten, maar hier kwamen zitten. En het was echt geweldig. Ze hadden een heel mooi blok met hele mooie klassieke muziek. En meer een beetje jazzachtig blok. En nee, het was zo leuk. En dan was eten. En dan gingen zij weer een blok spelen. En dan kwamen ze allemaal weer bij. Die verliet hun dinertafel eigenlijk. Dus ja, het was een soort mini-concert. En die voor hun waren ze heel blij mee waren met de opbrengst. Een groot deel van de opbrengst ging naar hun toe. En ze gingen toch met een kleine $1000 naar huis. Wat voor hun natuurlijk fantastisch is. Dat betekent weer instrumenten kunnen ze repareren. En heel belangrijk, weer meer geld om kinderen, doe gelijk een oproep. Kinderen, maar ik denk ook wel volwassen mensen die heel graag muziek willen leren spelen. Dan hebben zij de mogelijkheid en de tijd en de vrijwilligers om die mensen ook les te geven. Want ze hebben ook op deze avond, lieten ze een paar mensen, gaven ze de saxofoon, dan proberen ze een C of proberen ze een D, ik weet niet hoe het dan heet. En dat is hartstikke moeilijk, maar het is wel snel te leren. Dus ik ben heel trots op Saxomania. Als je dat wil, lessen wil krijgen, dan moet je even gaan naar Facebook Saxomania Bonaire. Hebt u reactie gekregen van mensen zelf die hier zaten? Ja, alleen maar hele positieve. Ja. En wat natuurlijk voor ons ook weer heel erg leuk was, voor Red Palm dan, dat waren bijna allemaal mensen die hier nog nooit geweest waren. Die zeggen, ja, ik rijd er wel langs, dan zie je wel die rode huisjes, maar als je eenmaal binnenkomt en je ziet dat zwembad, je ziet die omgeving. Dus kan je hier ook eten, vragen de mensen dan. Ja, natuurlijk kan je komen eten. Dus ja, het was voor iedereen eigenlijk een topavond. Ja. Nieuwe plannen? Ja, er is wat gebeurd, moet ik zeggen. Kijk, ik heb natuurlijk mijn leven lang televisie gemaakt. Hè. Dus ja, en ik ben ook acteur, heb theater gemaakt. Dus voor mij was eigenlijk dit een beginnetje, dat ik nu ineens een heleboel van plan ben eigenlijk. Dus de plek waar ik nu sta, dat wordt straks een soort theatertje. We zijn bezig met het ontwikkelen van een eigen talk-kookshow. Daar ga ik met jullie nog over praten. Ja. En een tweede ding, daar heb ik zoveel zin in, op deze plek ook, ga ik investeren in een groot filmdoek. En dan gaan we ons eigen filmhuis starten hier. Dat is niet zoals bij onze bioscoop gewoon de bioscoopfilms draait, maar dat noemen we dan een filmhuis. Dat zijn meer de artistiekere, de korte, hele bijzondere films die je ook niet op internet kan vinden, ook niet in de bioscoop. Dat is een filmhuis. Maar we hebben op Bonaire geen filmhuis. Dus Bonaire krijgt zijn filmhuis. Heel snel ook, hoop binnen een maand. En dan ga ik jullie weer erbij halen. En dan gaan we hele mooie documentaires, mooie films maken. Hier, laten zien.